Welcome to the Mad Masquerade! And welcome to a new festival vlog. Today I'm going to Peacock in concert. I'm so excited because I've never been to any of... What was that? I'm so excited. I've never been to any of the other editions before. I love Frenchcore. I love Dr. Peacock. And I really enjoy parties that are just a little bit different than your usual, you know, festival, rave, party, whatever. Like, if the show's a little bit different, I freaking love that. I think this is a really exciting concept. And I know they put a lot of effort into production. So I'm looking forward to it. Anyways, I was gonna wear like a hat because of the theme. It's Mad Masquerade. I didn't want to wear a mask, but I do have really bad eczema on my head and my forehead. I don't think you can see it properly on camera, but it's not nice with this outfit. I think it's cute. I can't wait. I like it. But I'm not sure. I'm just gonna bring it and see. I'm gonna pick up Robin now. He broke his arm. Hi, Baba. So he can drive anywhere himself. So I'm gonna pick him up and then we're gonna have a look. Really looking forward to it. Anyways, if you know Dutch, please turn on your subtitles and I'll see you guys there. Vibes in die tweede zaal. Het is bijna tijd voor Peacock in concert. Het licht is heel slecht. Jee. Thank you.
Dit is zo fucking top, sowieso. Echt, tot nu toe. Goud! Licht. Je bent zo wit. We gaan naar huis. Het was top. Genoten. Absoluut kapot. Ja. Ja, dat zie je mijn gezicht. Echt een ketchup. Nee, maar alles is het zo. Kijk, dit is zo duister. Zo dan... Ja, pas bij je. Anyways, goed feestje. Kei en kaart genoten van het concert. Het was echt heel erg tof gedaan. Ja. En de visuals en al die dingetjes. Die, zeg maar, die kwallen en zo. En wat die, was het? Die vogels. Peacocks, ja. Denk ik. Hoe doe je dat dan? Pauwen. Ja. Pauwen, witte man. Echt super, super tof. Ja, nee, dat was echt fucking gaaf. Jammer dat Steve, Peacock, ziek was. Ja. Dus hij heeft helaas geen andere sets meer kunnen draaien. Maar alsnog werd dat heel goed opgelost. Ja, precies. Wesley draait echt best wel hard. Best wel hard. Zeffa, plus één. Lekker pingelen. Dus ja, was leuk. Enige twee nadelen die ik tegenkwam was het heel druk bij de wc's bleek te zijn. En op een gegeven moment bij het eten. Er was een frietpan geëxplodeerd of zo. Ja, er was inderdaad iets niet helemaal goed gegaan achter de schermen daar. En het stond echt helemaal vol. Ja. En het duurde heel maar erg lang. Maar daarna was het opgelost. Kijk, kan dus gebeuren, maar moe. Zaal 2, superleuk. Ik hou echt van die early vibes. Eerlijk, als het een ander feest was geweest, had ik waarschijnlijk heel veel daar gestaan. Gewoon, maar love Frenchcore en te weinig Frenchcore feestjes, dus vind ik. Wel ja. Jawel ja. Shit happens. Weekend, mijn complimenten. Peacock, mijn complimenten. Enorm leuk. Nog favoriete dingetjes die ik gemist heb? Leuke... Die dingen aan het plafond. Ik heb ze niet echt die, goed... Die chandeliers. Die heb ik niet goed gefilmd, denk ik. Want ik stond best wel ver vooraan, maar er hingen van die chandeliers. Kandelaar aan het plafond. Wel. Heet dat kandelaar? Ja. Echt? Oh, oké. Ik dacht dat een andere naam had. Kroonluchter. Kroonluchters? Wat is een kandelaar? Hou je kandelaar, het is voor kaarsen. Die kroonluchters waren ook echt heel erg leuk. Aankleding was top. Oké, we gaan er vandoor. Dit is veel te langdradig en ik ben moe en mijn hoofd jeukt van de eczeem. En ze moet nog Duolingo doen. Oh, ik moet mijn Duolingo nog doen. Het is bijna 12 uur. Kut. Ja, dat ga ik even snel doen. Run. Rennen. Rennen. Kwaliteitscontrole. Lijken nou meneer. Ik ben zo vermoeiend. Ja. Het is niet zo gek dat ik al te moe ben. Maar volgend weekend ben ik op In Your Face Massive om voor hun TikTok te filmen. Loudness voor de BTS TikTok. En dan weekend erop weet ik nog niet. Maar dan gaan we naar Masters om te vloggen. En gelijk door naar Close Festival. S'nachts in Oberhausen. Dus dat wordt een top weekend. Doei. Ciao. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Fucking weirdos. Hi Koos. Dit is een reactie naar aanleiding van het optreden die we net hebben gehad. Dus bij deze reactie! Luigi is een beetje... Gratis voeten op het internet. Dit gaat op only... Dit gaat op only Luigi fans. Kom in mijn tent. Alles 50%. 3, 2, 1, go! Thank you.
Another song dedicated to working class all over the world.